Beste kijkers van Omroep ZVL. Wij staan hier bij een voordeur. En achter die voordeur, daar woont iemand met een passie. En wij gaan even kijken wat die passie is van die man. Iets heel moois. Nou, achter deze voordeur zijn we beland bij Robbe van Rie. En Robbe heeft een hele mooie hobby. En we gaan even kijken. Robbe, wat is jouw hobby? Vertel het eens. Nou, mijn hobby is het houden van vleesetende planten. Dat doe ik nu al 10 jaar. Hoe kom je daar zo bij, vleesetende planten houden? Dat is iets wat ik normaal niet bijna zou denken om zoiets te gaan starten. Ja, het is begonnen met 1 plantje uit het tuincentrum. En ja, nu is het dit geworden, dus steeds een beetje meer. En die kon je gewoon in het tuincentrum kopen? Ja, er zijn er best wel een aantal die je gewoon in een tuincentrum kunt kopen, ja. Dan vraag ik me af, zijn deze planten nou heel makkelijk te houden? Of hebben ze speciale verzorging of warmte nodig? Er zijn heel veel verschillende soorten. En er zijn makkelijke en er zijn moeilijke. En dit zijn de makkelijke die ik heb voornamelijk. Robbe, jij kweekt ook plantjes. Hoe doe je dat? Ja, dus ik heb hier een bakje met zaailingen staan. Dit zijn plantjes van ongeveer 1 of 2 jaar oud. En ik heb die dan 2 jaar geleden heb ik met een bloem, met een penseeltje bestoven van de een naar de andere bloem. Stuifmeel overbrengen. Die maakt dan zaden aan. En die zaden heb ik dan hier opgekweekt tot deze kleine plantjes. En zijn er nog verschillende? Want ik heb ook wel gelezen dat verschillende vleesetende planten, de manier van hoe ze het vlees eten. Er zijn verschillen in, dacht ik, hè? Ja, kelk of beker. Dat zijn de bekerplanten. Die komen uit Noord-Amerika. En die vangen eigenlijk insecten die vallen erin, in die kelk, in die beker. En dan worden ze van binnen, daar worden ze verteerd. Ja, er zijn er die hebben plakvallen, die hebben lijm. Sommige die bewegen, die klappen dicht. En weer andere die zijn statisch, die bewegen niet. Maar allemaal vangen ze insecten. Dan gaan we even kijken naar diegene die dichtklappen. Dus de meest bekende is de vliegenval. Die heeft kleine haartjes aan de binnenkant van het blad. En zodra die worden aangeraakt, dan klappen die dicht en dan vangen ze de insecten. Zijn er nou voldoende insecten voor zo'n plant? Of moet je daar zelf nog iets moet je bijvoederen? Nee, ik hoef er niks extra bij te doen. De planten zelf die trekken die insecten aan van over de hele wijk. Dus er zijn soms meer dan genoeg. Ja. Meer dan genoeg. Dus de bekerplanten die maken hier nectardruppels aan. Dat is een zoete lokstof. En daarmee worden de insecten gelokt richting de plant. En uiteindelijk naar beneden in de bekerplant zelf. En dan hebben we nog een hele mooie ertussen zitten. Ook een buitenlandse, denk ik. Ook een buitenlandse inderdaad. Deze komen dan uit Mexico. Dus nog iets tropische. En die worden voornamelijk gehouden vanwege de mooie bloemetjes die erop komen. Vaak roze en paars van kleur. Robbe, nou zie ik ook nog wat bloemen ertussen staan. Ja, dat klopt. Dus alle planten die hier staan, die kunnen bloemen maken. En dit is dan een van de bloemen van de bekerplanten. En met deze bloemen kun je dan met elkaar kruisen om weer nieuwe zaailingen te maken. Dan heb je er ook nog die een soort van plakrandje aan de buitenkant hebben, dacht ik, hè? Of is het van de binnenkant? Ja, er zijn een aantal verschillende die hebben inderdaad een plakval. Dus dat plakken ze dan vast, ja. En die heb je ook? Ja, die heb ik ook, ja. En wat voor soort is dat? Zonnendauw is de meest bekende. Die komt ook in Nederland en België voor. Dus die kun je vaak in de natuur ook nog vinden. Dus de zonnendauw, dat zijn een van deze plantjes. En die maken een soort van lijm aan waar de vliegen dan aan vast blijven plakken. En die worden dan verteerd op het blad zelf. Zijn dat ook vliegen of zijn dat kleinere insecten omdat het een klein plantje is? Het is een klein plantje, maar ook weer fruitvliegjes of andere kleine vliegjes die blijven daar aan vastplakken inderdaad. En dan een derde soort? Een derde soort zijn de kelken, de bekerplanten. Die hebben rechtopstaande vallen. Die bewegen niet of die plakken niet, maar die vangen ook insecten. Hier een heel klein kapje zitten, waar ook weer nectar wordt gemaakt om insecten te lokken. En dan vallen ze hier naar binnen. En dan hier binnen in de beker worden ze dan verteerd.
Ik heb begrepen dat dit speciaal ook bijen lokt, hè? Nou, eerder wespen. Er zitten hier een aantal wespen in, dat is moeilijk te zien. Maar die worden ook blijkbaar behoorlijk aangetrokken door de plant en het water dat hierin blijft staan. Dus gewoon een wespenvanger. Ja, het is een goede wespenvanger inderdaad. Met een vraag? Nee, kijk maar even. We gaan nu even kijken, we gaan nu even kijken naar de insecten die erin zitten. Dus dit is een van de bekerplanten die heeft insecten gevangen. Ik zal die openmaken langs de zijkant en dan kunnen jullie zien wat er allemaal in zit. Dus dit is de binnenkant van zo'n bekerplant. Nou zeg. Die zit helemaal vol met vliegen, van top tot teen. En in wat voor tijdspad is zo'n plant eigenlijk gevuld met al die insecten of is dat wisselend? Dat kan maar een week of 2 zijn en dan zit hij helemaal vol. Dus het kan heel snel gaan. En sterft zo'n plant dan? Of blijft die gewoon zo leven en doet er niks mee? Alleen het blad wordt hier bruin. Dus dit blad dat is klaar, dat is vol, dat sterft af. Maar de plant zelf die groeit dan weer van die voedingsstoffen. Ja, dit is een tropische bekerplant. Dus dezelfde familie als de andere bekerplanten. Maar deze groeit dan in de regenwouden. Dus meer een klimplant. En hoeveel tijd steek je daarin in deze hobby, zeg maar, tijdens het groeiseizoen? Want dat is het meeste. Net voor het groeiseizoen dan. Ja, net voor het verpotten en het verdelen van de planten. Toch wel een aantal weken in de avond en weekenden om alles klaar te maken voor het volgende seizoen. Ja. En tijdens het seizoen is het gewoon zorgen dat ze veel water krijgen. Want ik zie dat ze hier allemaal bij de pootjes in het water staan. Ja, dat klopt. Dus dan is het om de paar dagen flink water geven en dan verder doen ze het prima. Ja. En eten vinden ze vanzelf? En eten vinden ze vanzelf, ja. Dus daar hoef ik verder niks aan te doen. Dat klopt. Oké. Nou, ik heb in ieder geval wel wat geleerd over exotische planten. En Robbe, ik wil jou bedanken dat we hier bij jou in jouw kast te gast mochten zijn. Want het was bijzonder interessant. Oh, leuk. Dankjewel voor het langskomen. Altijd leuk om erover te vertellen. Beste kijkers van Omroep ZVL, in ieder geval tot de volgende keer.